Harkemasse Boys zit de joert in slaggen om voor de 6e keer de Noordelijke beker te veroveren. Op eigen veld waard Staphorst verslaan. Een verslag van de wedstrijd. Even zien wat dit is. Oh, dit is een doelpunt, sis. Wat een fantastisch doelpunt van Staphorst. Het wie een spannende strijd op de Bosk. Staphorst kwam in de eerste helft al uit 10 minuten op voorsprong. Lang konden ze net geniertje van de 1-0, want amper 5 minuten later stier Harkemasse Boys via Joram Smits alweer op Liekese Hichten. Dit is de goal al, jawel. Joram Smits. Goeie actie. Hij wie ook één keer jij gevaarlijk, Joram Smits. En nou, wie er weer als een dubbeltje was erbij. Daar bleut ik bij. De tweede helft wie een stik doelpuntrieker. In 5 minuten tijd scoorde Staphorst 2 keer. Dus ik terug die Klaas Kotanus van Harkema wat waarom. Harkemasse Boys drong hield iets meer aan. En de liekmakker hong al een skoft in de lof doet Heine Uldriks goed 10 minuten van tijd de treien binnenskeert. Zijn lichaam erin en daar is hij dan toch! Daar is hij dan toch! Daarna winnen de beste kansen van de Harakieten. Matchwinner was uiteindelijk Johnson Bakuna. Hij stier kort 5 minuten in het veld, doet het de winnende goalmaker. En Saku Harkemasse Boys naar de 4e overwinning van de 6e keer de Noordelijke beker in ontvangst nemen. Feest op de Bosk. Hier is de prijs. Van Harkemasse Boys toch een 4e overwinning op Staphorst. Keer ze dan maar terug. Maar we terug bij de Noordelijke beker.